Criminaliteitscijfers van Nijmegen zien er goed uit. Donderdagochtend presenteerde burgemeester Brul samen met teamchef Hans Teunissen van politie Nijmegen-Noord de cijfers over 2017. En die lieten over het algemeen een positieve trend zien. Ja, overwegend ben ik heel erg tevreden. Je ziet dat op een heleboel misdaadcategorieën het nog steeds daalt. Hè. Dat is nu al jarenlang gaande, ook vorig jaar. En tegelijkertijd is het vertrouwen en veiligheid van de Nijmegenaar door de jaren heen aan het stijgen. Dus ja, als burgemeester ben ik daar natuurlijk heel tevreden over. Hè. Alles vanuit het adagium burgers beschermen en boeven pakken. En het werkt en zo doen we dat in Nijmegen. Ja, we hebben eigenlijk de afgelopen jaren twee belangrijke vernieuwingen gezien. Dat is enerzijds de samenwerking tussen politie en onze toezichthouders die we hebben aangehaald in de veilige wijkteams. En het andere heeft te maken dat we onze informatieanalyse, want dat is eigenlijk de mooie Nederlandse vertaling van intelligence, verbeterd hebben. En eigenlijk heel concreet, wat betekent dat? We koppelen steeds meer politiegegevens op adresniveau, dus op het niveau van een woning of een bedrijf, aan gegevens die wij als gemeente bijvoorbeeld hebben. En doordat je dingen koppelt, kun je veel meer inzicht krijgen. Hé, wat gebeurt er nu? Waarom is het in de ene wijk wat meer dan de andere? Hoe zit het met verschillen in het jaar? Het bekend fenomeen is natuurlijk winkelovervallen. Gebeuren altijd wat meer aan het begin van de herfst, de winter, de donkere dagen tijd. Nou, dat weten we al lang. En dus kunnen we ons er ook beter op wapenen, als ik zo mag uitdrukken, door bijvoorbeeld winkeliers te waarschuwen, te zorgen dat we wat extra politie hebben zo aan het eind van een dag. Nou, bij elk fenomeen krijgen we steeds meer inzicht. En ik denk dat dat wel helpt. Alles kost natuurlijk heel veel geld en menskracht. Dus we pakken natuurlijk vooral die dingen op waar we de grootste problemen zien. Een paar jaar geleden waren er bijvoorbeeld de woninginbraken. Dus hebben we die ook het eerste opgepakt. We hebben een analyse gemaakt over personen met verward gedrag, die overlasten veroorzaken. En voor komend jaar gaan we ook zo'n analyse meer doen op de ondermijning. Dus hoe georganiseerde criminaliteit de bovenwereld, de legale wereld probeert te beïnvloeden. Dat zit niet in getallen, maar het is wel een belangrijk fenomeen. Dus we moeten keuzes maken en we pakken vooral die dingen op, die zaken op waar de veiligheid het meest in gedrang is. Ik denk dat we nog lang niet aan het eind van deze ontwikkeling zijn. Dus om nu al te zeggen van kun je het op alles toepassen. Nou, ik denk dat we nog heel wat jaren hebben te gaan voordat je dat echt zou kunnen zeggen. Maar we zullen keuzes kunnen maken.